De markt die is er al enige tijd gesloten vanwege de stringente COVID-maatregelen die er is getroffen door de regering. Maar de marktleiding, vooral die van de centrale markt Paramaribo, die heeft er onlangs een oproep geplaatst via social media dat de mensen hun standgeld moeten komen betalen. En dat heeft bij vele marktverkopers kwaad bloed gezet vanwege het feit dat zij geen inkomsten hebben gehad de afgelopen periode. Door de marktleiding werden we verwezen naar DC Mike Nerkust van Paramaribo Noordoost. En Nerkust die geeft aan dat er wat maatregelen getroffen zullen worden. In ieder geval zullen het geen pijnlijke maatregelen zijn richting de marktverkopers. Wat de maatregelen precies zullen zijn, daarover wilde hij nog niet uitweiden. Hij heeft van de gelegenheid gebruik gemaakt om wederom een oproep te doen aan de gemeenschap om alles in acht te nemen, alle maatregelen in acht te nemen voor wat betreft COVID-19. U hoort DC Mike Nerkust van Paramaribo Noordoost. DC Mike Nerkust van Paramaribo Noordoost. Wij van TBN Prime Alert, we krijgen een aantal telefoontjes van bezorgde standhouders van de markten die aangeven, met name de centrale markt Paramaribo, die aangeven dat ondanks de inkomstenderving die ze nu hebben als gevolg van de sluiting van de markt, zij toch nog hun maandelijkse standhuur moeten voldoen. En nu begrijpen we van de marktleiding dat u daarop antwoord zou moeten geven. Goedendag meneer Ganesh. Goedendag kijkers. De centrale markt is daadwerkelijk. Hebben we dan gesloten, de Frieslandmarkt ook. Toch? En dat komt omdat er weer dan 2000 verkopers daar zo zijn. En dan nog per dag heb je dan een bezetting van tussen de 3 en 5000 mensen die de markt bezoeken. Waardoor bij een hoest en je doet het niet correct, toch? En je zou ziek zijn, dan kan jij de persoon, toch? Die met wie je dan bezig bent, kan je die dan besmetten, toch? En dat is niet goed zo. En dan gaan we dit. Ik maak het even op. Nee, maar even, het is een beetje een vrolijke noot, maar even serieus. Bij een aanraking, als je hand op de groente zet en iemand anders gaat eraan, toch, dan kunnen die deeltjes overstappen. En als je toevallig je gezicht aanraakt, toch, dan wordt de papa aan het dansen. Dus het was eventjes een kleine vrolijke noot hier zo, toch, maar om de mensen te laten zien wat er allemaal kan gebeuren als je dan toch doet. We hebben de markt moeten sluiten. Daartegenover zijn er bijna alle standhouders van die centrale markt hebben op de markten in de Randstad, Quata, Wanica enzovoort, hebben ook een stand op de zaterdag of de zondag. Vooral op de zondag. En die zijn kleine markten. Dus daarom hebben we gezegd, toch, omdat de groothandelaars ook de groenten moeten leveren, de mensen komen daar afnemen en dan gaan naar de verschillende winkels, verschillende ons belangs enzovoort, hebben we de groothandelaars de gelegenheid gegeven, luister, groothandel alleen. Groothandel alleen. Ja? En de klein detailhandel niet. Toch? Omdat die al op de kleine markten in de weken zijn, die markten zijn elke dag open. Toch, met uitzondering van de kwartaalmarkt volgens mij zondag niet, omdat het te druk wordt. En dan maandag schoonmaken en dan zijn ze dinsdag, woensdag, donderdag, vrijdag, zaterdag open. Ja? Dus zo hebben we dat in orde gemaakt. Toch? Aan de Jodenbreestraat mag er niet verkocht worden, voorlangs de markt mag er niet verkocht worden. Toch? En in de gangweg mogen alleen die pick-up staan. Dus mannen gaan op stand naar een bangie voor serie. Het mag niet. Toch? De politie gaat ze opruimen. Toch? Er zijn voldoende plaatsen. De Haitiaanse markt is open. De eenheidsmarkt zo goed. Kwaku-markt, Markt Zuid. Alle andere markten die er zijn, toch, gaan normaal open. Toch? Gaat u zich verspreiden,
om zo uw waar te kunnen verkopen of om uw waar te kopen. Er zijn ook de Chinese winkels open. Dus wij gaan de mensen die geen gehoor geven en toch denken dat zij kunnen doen wat zij willen en de regels niet opvolgen, gaan wij helaas moeten verwijderen. Toch? We komen er niet onder, het is voor de mensen hun eigen veiligheid. 1. De mensen moeten zeggen, als ze gaan dingen gaan kopen, er wordt ook geklaagd over Tjotelal. We hebben gesproken met die meneer. Toch? Zij heeft extra tentjes gezet. Dat de mensen, maar de verantwoordelijkheid van de mensen zelf. Wanneer jij je dingen gaat kopen, tegen bij je sani. Zo goed dat ik knap 2 meter bakatraman. Zo goed dat ik knap 2 meter uit baka. Toch? Nog knap lek free tapu. Toch? Het is niet nodig, iedereen komt aan de beurt. Toch? En we moeten leren, omdat dit soort dingen ons gaan helpen, dat de virus zich niet gaat verspreiden. Toch? We hebben het als land, moeten we ons gelukkig prijzen dat we het onder controle hebben. Dat het niet uit de hand gelopen is. Toch? Omdat er niet zoveel honderden mensen doodgaan. Toch? Kijk naar Italië. Kijk wat daar gebeurt, hoeveel mensen die doodgaan per dag. 900.000 mensen per dag bijna. Toch? Wat zou er gebeuren als het hier in Suriname zo zou zijn? Toch? Kijk, Amerika hoeveel meer dan 1 miljoen besmettingen al. Dus dingen lopen uit de hand. Toch? En wij moeten ervoor zorgen dat het niet uit de hand loopt. Dus daarom vind ik het jammer dat bepaalde mensen teksten zetten in media's op het net en een heleboel dingen. Om zogenaamd deskundig te zijn. Toch? En hetgeen dat we de bevolking proberen bij te brengen. Toch? Dat ze daar tegen haaks tegenover staan. Terwijl ze weten, donders goed weten. Toch? Dat ze eigenlijk de mensen opzetten voor burgerlijke ongehoorzaamheid. Men weet het donders goed. Toch? En dan vind ik het jammer. Toch? Dat dit soort figuren. Toch? Het zijn ook een paar politieke figuren erbij hoor. Toch? Dat dit soort figuren doen alsof ze het bij de samenleving weten. Als deze maatregelen niet getroffen worden. Kijk, het moment dat we lokale verspreiding hebben we een probleem, meneer Ganesh. We hebben een goed probleem. Dus daarom zeg ik, laten de mensen dagelijks de persconferentie volgen om 4 uur. Toch? Vanuit het team. Toch? Daar krijg je de juiste informatie en de juiste instructies. Toch? Waardoor we ervoor kunnen zorgen dat we als land makkelijker uitkomen. Meneer Ganesh, echt, via u een beroep op al uw kijkers en luisteraars. Hoe akisa regering etego aladi voor Yoruba kana. Hoe gomi na de maatregel. Toch? Kande udegi asafara anodami mate grandma of pa of brada of sabigin tede. Dan een tratori. De matak altijd talo da buurman ede ikatakwalo talo kadif you. Toch? Dat luku if je maar dans polka of niet. Is dat toch? Hoe heb je eerlijk? Toch? Ook president betak. Hoe luku if je maar dans macabre. Is dat toch? Dus talo da buurman ede ja lof taki. Da die view. Hoe luku if je maar dans macabre. Toch? Dus dat wil ik alleen maar zeggen. Voor de rest, toch? Voor de mensen die in de buurt zijn. De politie doet surveillance, misschien de jongen, maar burgerlijke ongehouden, de mij sani, gota passie gewoon en doe de sani. Lieve mensen, no doen. Het is niet goed. Toch? Ga thuis, dat je niet of zo. Blijf in je huis, omdat dat ervoor gaat zorgen dat je niet ziek wordt. Dan, wat ik het wat sani. De alle de mansani de ghetto wa misa solis welu capture nu stani ma op to dis wat was van nu sutang. Toch? Dus alle de good boy alle de mansani de sale tapa mata. Toch? O de long to bisa o de tapa dek ekogi, sabe to eluku fa libedong e suku fenu planga na o bankstel te di opo. Probleem no de, isabe to. Wala malalobe welu ko hosal, welu ko alibi.
manu de udang was sani jay na kodega a COVID a grip asani so as corona sa dema afas fa dema karen. If that take you nakpanya ina model. Toch? En ina schrift bolel, you take de familie fimi en ina tori en da even een look boom na isabi toch na verkasting o teki. Toch? Yan da si. Dus nang alles peki da o begunu. Toch? Fu hori na desan sa granati taki. De presidenti taki aichu committee shuru mate taine also. And of that ama wegi ede. Of ama wan druk you no. Ama wan save you libi. Ama wan save you libi. So a presidenti wan fi you libi tang. Wis inolobe elop you. So ama wan fi you libi dat im talibi im tako zong tu. Want im ko gi you, im ko gi family, im ko gi kondre. Dus I jogo tiny also no go play fire the man is go to of that ya Facebook man what if falat yon nakpanya ina model mi man a model fi fault no do toch omdat die denki yo let go fire scooter let go fire gi ook toe isabi toch dus defi ernstig defi rustig isabi toch Batman na onder doti de mai tang dus defi rustig libasani volg de regel go baka te de mategi kotik mo pogwa oso defi rustig gwa oso toch omdat die dus oude actie dus goed te voeren treffen we maatregel die de principe de manieren. Als omdat de man tap chillen, ano dat die ana chillen etapu, galanti was zo dat you neko siki en you familie neko siki en you lobby wan neko siki. En me bribi dat wat ik akari disi na ati en da waju ala baka to fu set asani si fu kawina stray fu asiki disi krantani. Dat was dus dat stukje oproep, DC. Maar ik heb nog steeds geen antwoord gehad op mijn vraag. En dat is waarom de standhouders toch hun huurgeld moeten betalen, ondanks het feit dat ze nu inkomsten derven. Nee, even. Het is open wat andere mensen. Kijk, wat er betaald moet worden, is bij andere fans hebben achterstand. Hè. Maar de ganisten moeten u geen knollen voor citroenen verkopen. Andere mensen hebben zijn maand, 1 maand, 2 maanden achter. Dat moet wel betaald worden. Kijk, vanaf dat ding in is gegaan, heb ik ook afspraak met de marktmeester om een andere maatregel te treffen tegen de mensen. Want het is ter bescherming. Dus, en je moet de weg van de minste pijn voor de mensen hanteren. Toch? Want ze hebben ook geen inkomsten in die periode op die markt. Wel elders op andere markten, maar op deze markt niet. Toch? Dus daar moeten ze hun standgeld wel betalen. Toch? Hier gaan we kijken welke regeling we voor ze gaan treffen. Maar de achterstaanden moeten ze wel betalen. Die groothandelaars in die ringweg die komen staan dagelijks, moeten wel betalen. We moeten de markt toch schoonmaken. Dat moet niet meer voor een pressie. En de massa die bakken naar een paai, die komt paai maar ja. Vanaf het moment ze awoyo, ze gralati tak awoyo mustapu, dan is wat verhaal. Toch? Maar voor na versie in paai maar ja. Dus alles wat je hebt gebruikt voor dat moment dat de overheid heeft gezegd de markt is dicht, dat moet je wel komen betalen. Dan moet je niet komen doen alsof je komt betalen voor de periode dat je gesloten bent. Nee, de mensen moeten eerlijk zijn. En zijn besluit sa DC of sa Gralanti teki dan vanaf een periode awoyo sroto? Dat gaat samen, maar dat gaan we dan samen nog even afstemmen met de mannen van de Carnebaka. Een belangenorganisatie
Dan maar voor agras, dan wordt alle de bijemans aan de ondergaan ook toe op detailhandel. En dat gaan we dan de komende periode even met ze zitten en met ze afstemmen hoe we dat gedeelte kunnen oplossen voor de weg met de minste pijn. Zowel voor de mensen die aan de markt verkopen, zowel voor de overheid die moet zorgen voor het onderhoud en behoud van de markt. Ja. We begrijpen dat stukje DC, maar wanneer we alle andere zaken ook kijken, want veel dingen nemen we over vanuit het buitenland. En wat zien we? Landen met een zwakke economie en waar die nu getroffen zijn door COVID, daar worden juist maatregelen getroffen omdat de regering tegemoet komt naar deze mensen toe. Vandaar die vraag ook van, zou er niet bijvoorbeeld op dit moment kwijtschelding moeten plaatsvinden, want de mensen derven inkomsten en juist zou de overheid moeten kijken hoe ze deze mensen moeten compenseren. Ivor, laten we elkaar even niet voor de gek houden. De mensen verkopen onder die centrale markt niet. Maar diezelfde mensen die onder de centrale markt verkopen op die andere markten zoals Quata, Leiding enzovoorts. Sauna en overal. Dus laten we even die discussie gaan we hier niet voeren en ga ik met niemand voeren. Toch? En niemand moet me andere dingen komen zeggen, want ik weet het. Toch? Men gaat me geen 6 voor 9 geven. Maar nee, give me 69. Precies, familie kon in Flora Tamega. Toch? Naar Sogo. Toch? Precies, we hebben mijn familie ook toen naartoe tonen refill. Dan het trapressie. Toch? Mi waka alat vanaf teko mi go. Teko mit middelbaar, teko mit adek. Alasami waka. Toch? Alasami doe ook toe. Toch? Ik heb veel geleerd in mijn leven en ik ben aan iedereen die daartoe bijgedragen heeft, ben ik ontzettend dankbaar. Al was ik soms boos op je van tijd tot tijd. Maar niemand kon mij knollen voor citroenen verkopen. Even, nee. Ik heb gezegd, wij gaan zitten met de mensen, toch? Met de vertegenwoordigers van de mensen. En dan gaan we dat er overeenstemming komen. Toch? Voor weg van de minste pijn voor iedereen. Maar even, en dat is de weg van de minste pijn voor iedereen. Toch? Ik loop niet vooruit. Ik zeg geen dingen zomaar toe. Toch? We gaan het samen doen. Precies als toen we in het begin samen met de belangenorganisatie, samen met de mannen van Agras hebben gezeten. Toch? Om de draai op de markt te veranderen, om te brengen wat de markt nu is. Toch? Precies zo gaan we bij de wederopenstelling weer met de mensen zitten. Toch? Om te kijken wat gaan we nu doen vanuit onze zijde, wat gaan we vanuit hun zijde, hoe gaan we het doen. Toch? Zodat het voor een ieder acceptabel is en dat we een goede start hebben van de markt en dat niemand verliest en dat niemand op een andere expressie van winst maakt. Dat het gelijk is. Daarom zeg ik, de achterstanden van de mensen tot de dag dat de markt is gesloten, dat moet men wel voldoen. En men moet niet gaan doen alsof wij ze andere kosten in rekening brengen. Andere kosten zijn niet in rekening brengen. Tot het moment dat de markt gesloten is, moet je startgeld komen betalen. Ja. Vanaf dat punt gaan we dan in het natraject even kijken wat we gaan doen. Toch? Maar tot dat punt wel. En die mannen en die ring weg. Sa ekote maten de groothandelman. Zij kopen dit truck zo. Die moeten betalen, ja. Dat is normaal. Je komt toch verdienen, dan moet je betalen. Toch? Wij als overheid zorgen wel ervoor dat voedsel gegarandeerd moet zijn voor de samenleving. Vandaar dat we de markten open houden onder bepaalde voorwaarden. Toch? Om ook zo weinig mogelijk kans op besmetting te kunnen krijgen. Maar men moet rekening houden. Toch? Beide handen wassen elkaar. En dan worden ze schoon. Niet één hand
kan gaat wassen en dan wordt de ander automatisch gewoon als een nego. So, mijn brada tak altijd wassen die. You no kan kluts wa ik zie dat je wat bakken was spiegel. Hey, het werkt niet meneer Ganesh. Toch? Dus we moeten het onthouden. Toch? En mijn broer zegt het vaak. Toch? Mijn brada legt het takasa vaak. En hij heeft gelijk. Toch? Dus de mensen moeten de standkosten betalen tot het moment dat ze hebben gewerkt. Want tot het moment dat de overheid heeft gezegd, centrale markt, vreedzame markt gesloten. Tot dat moment moet men wel de standgelden komen betalen. Nadien, dan gaan we kijken met de organisaties hoe we dan tot een vergelijk komen. Toch? Dat we de mensen tegemoet komen. Toch? En dan komen de mensen tegemoet naar tevredenheid van hun en ook van ons. Toch? En dan gaat alles netjes verder. Toch? Beide handen moeten elkaar wassen, dan worden ze beide schoon. Anders worden geen van beide schoon.